Kinst al mij kwart vertellen hoe het nou in je kamer is dat je nou die ziekte hast? Ter een lang periode ben ik 18 keer stutsen. En wat gebeurde er toen? Ben ik naar het ziekenhuis gegaan. En nou heeft er nou al 6 jaar last van, is ik dat goed? Ja, En waar verneemt dat in nou, dat je de ziekte hast? in mijn hersens. En hoe uit het hem dat? Want ik zeg nou, daar zit op de bank, ik zeg niet onder in principe. Nee, want het is echt in de hersens. En wanneer kunnen wij dan kunnen mensen wel zien dat er wat onder de hand is? Als ik op een grond val. Dan is het mis. Ja. Waarom was je graag gaan helpen? Dan kan die me even helpen als er iets is. Is dat daar een voorbeeld van je aan? Ja, want als er iets aankomt, veelt, van tevoren, dan kinderen het zeggen als er iets aankomt. Als ik bij een oor ben, dan kan die me ook nog een oor waarschuwen.